Een van de uitdagingen is om de meesken zonder dat ze terug gaan naar het gemeentehuis te lokken. Dat liep het ook dit jaar weer goed slagen. Maar liefst 11 personen hebben we in ons midden die vandaag een koninklijke onderscheiding krijgen. Ik sta helemaal perplex. Nou, dat mag ook op zo'n dag. Dat heeft u verdiend. Wanneer ging je het in de gaten? Nou, echt in de gaten. Net eerder als dat ik hier binnenstapte. Totale verbazing. Alom. Ben je er wie is mooi? Verzeld. Hoe griezelijke wie is mij. Velen weten uw inzet en uw maatschappelijke betrokkenheid te waarderen. En daarom heeft Hare Majesteit behaagd om meneer Hazelhoff te benoemen tot ridder in de orde van Oranje Nassau. Ik moet wel zeggen, ik ben er wel heel erg blij mee. En dat mensen aan je denken, dat het opvalt dat je wat doet voor anderen, maar daar gaat het om. Het gaat niet om ons. We doen dat voor de gemeenschap hier in Scarstelon. En ik heb landelijk wat meer nog gedaan en zo. Maar ik moet zeggen, het is echt een verrassing geweest. Ik ben er heel erg blij mee. Tientallen kilometers verderop in Haas is het ook al druk in een rietzeel en worden 4 inwoners onderscheiden. Opvallende namen hier is jonger en rietslid Wiebe van Dijk. Hij had vreun Volkert Bielsma verdroegen en weet net dat hij zelfs ook een lintje krijgt. Die kop van hem die vond ik wel prachtig toen hij hier binnenkwam. Ik denk, goh, die hebben we mooi te pakken, nou, dat lintje. En toen begon hij maar met, ja, dan hebben we nog één. En er kwam niet één meer uit die deur, 65 jaar. Ik denk, oh jee, nee. Hè. Nou ja, dan kwam dat verhaal en ja, dan uiteindelijk vind ik het nog wel leuk ook. Maar we hadden wel even schrikken, man. Eigenlijk ben ik niet zo'n lintje man, maar ja, als je er dan zit en je krijgt één, dan is dat ook wel weer, ja, dat doe maar.